De Surinaamse luchtvaartmaatschappij SLM kampt met een schuld van 75 miljoen US dollar en heeft het bedrijf in de afgelopen 10 jaren geen winst geboekt. Dit gaf president Chandrika Prasad Santokhi vandaag aan in het parlement tijdens de voortzetting van de begrotingsbehandeling. De aanschaf van de Boeing 777 is tegen het advies van de vorige directie in door de vorige regering opgedrongen, gaf het staatshoofd aan. Het toestel kan ook nog niet worden ingezet omdat de ETOPS-certificering nog niet rond is. Santokhi wijst er ook op dat de toenmalige regering een staatsgarantie heeft afgegeven voor de lease van deze Boeing, die gepaard gaat met hele hoge kosten. Als de regering heeft besloten dat de SLM geleid zal moeten worden door een crisisteam. En dat crisisteam wordt samengesteld en zal bestaan uit deskundigen uit de Surinaamse samenleving, maar ook deskundigen uit diaspora en andere internationale deskundigen. Om de SLM weer goed op koers te krijgen, zullen we de ervaring en expertise van ieder nodig hebben, voorzitter. En die deskundigen zullen we ook aantrekken. Voorzitter, op dit moment wordt door de Raad van Commissarissen de laatste hand geslagen aan de afronding van het crisisplan. De eerste inzichten van dit crisisplan zijn onlangs gepresenteerd aan de regering. En hier is er een vruchtbare discussie uit voortgevloeid, voorzitter. En de richting aangegeven waar de SLM naartoe moet koersen. Ook is de commitment vereist van de werknemers van SLM. Er zal een totale cultuuromslag in het bedrijf moeten plaatsvinden. President Chandrika Prasad Santokhi vandaag tijdens de begrotingsbehandeling in de Nationale Assemblée. Eind van deze maand of uiterlijk begin volgende maand zal het integraal uitgewerkt crisisplan van de SLM worden gepresenteerd. De regering zal daarna een definitief besluit nemen over de toekomst van de nationale carrière.